In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En belangrijk nieuws is de opening van de Extra vandaag. Bevolking rookt minder, maar drinkt meer. Dat blijkt uit cijfers die de douane aan de minister van Financiën heeft gestuurd. Uit die cijfers is duidelijk te zien dat sinds 2020 de accijnzen op het gebruik van alcohol stijgen en die op van tabak dalen. Het gaat bijvoorbeeld om te weten, de tabaksaccijnzen in 2020 waren nog 16,3 miljoen, vorig jaar 14,1. Terwijl de accijnzen over sterke drank zijn gestegen van 14,1 in 2020 naar 17,6 miljoen in 2023. Daarmee is duidelijk te zien dat de invoer van sigaretten flink aan het dalen is, al 4 jaar lang, en die van sterke drank flink aan het stijgen. 1,3 miljoen plastic flessen gerecycled. Dat heeft de organisatie Green Force bekendgemaakt. Milieu- en recyclingsorganisatie Green Force heeft vorig jaar meer dan 360.000 kilo plastic gerecycled. In totaal werden 1,3 miljoen flessen verwerkt. Als we kijken naar het jaar daarvoor werd er 214.000 kilo plastic gerecycled. En toen ging het om 440 plastic flessen. Wat dat betreft was 2023 een recordjaar voor wat betreft recycling op Curaçao, aldus Green Force. Dit jaar zullen er een aantal veranderingen plaatsvinden, onder meer nadruk op recycling van industriële plasticfolie in plaats van karton. En dan, eigenaar honden vindt zichzelf niet verantwoordelijk. Het gaat over een tragisch ongeval, of nou ja, het is een hele vervelende situatie voor de dame in kwestie. De vrouw, mevrouw Jacqueline, werd in oktober vorig jaar gebeten in de wijk Bonam bij de Erosweg door verschillende honden. Ze raakte flink gewond aan haar benen, armen en in haar gezicht. Maar nu, na een paar maanden, is de familie waar ze 18 jaar werkte, huishoudelijk werk verrichtte, heeft er eigenlijk geen steun gegeven en gezegd, ja, u was niet in dienst, wij kunnen verder niks voor u doen. En de eigenaar van de honden zegt, ja, ik heb geen geld om een of andere vergoeding te bepalen. De vrouw heeft dus hier al jarenlang gewerkt, is een Jamaicaanse vrouw en zit nu met de handen in het haar. De Extra schrijft erover en hoopt dat er hulp voor de vrouw komt. Poging tot inbraak in auto, dat zagen we beelden die we vanochtend kregen van onze fotografen. Er is een inbraak geprobeerd in een auto, die stond geparkeerd aan de Kaya Alumino. En de dieven kwamen in een witte Toyota aan, die achteraf ook gestolen bleek. Ze hebben de autoruit van de Kia gebroken. Ze hebben geprobeerd het stuur zo te krijgen dat ze konden wegrijden. Uiteindelijk is dat niet gelukt en zijn ze er met de accu vandoor gegaan. 4 gemaskerde mannen waren daarmee bezig. En dan is een ambtenaar op non-actief gesteld, dat meldt de Extra vandaag. Een ambtenaar van bureau Rijbewijzen is geschorst omdat hij zich ongepast zou hebben gedragen tegen een meisje dat afreed. De eerste keer werd ze gezakt, of haalden ze het niet. De tweede keer haalden ze het wel. Terwijl het eigenlijk niet de bedoeling is dat dezelfde examinator dat doet. En nadat het meisje geslagen was, heeft hij zich heel erg ongepast en intimiderend ten opzichte van het meisje gedragen. Die heeft het weer aan de moeder verteld en de man is nu geschorst. Pijnlijk is het feit dat bureau Rijbewijzen al heel lang een tekort heeft aan examinatoren. En dit was juist een van de mensen die moest helpen om het tekort weg te werken. Maar deze man is dus geschorst. Dan zoekt de politie 2 16-jarigen. Het gaat om 2 meisjes die al sinds vorig jaar zoek zijn. Ze zijn allebei opgenomen in de justitiële jeugdinrichting JJIC. Maar ze worden al lange tijd vermist. Margiela Mathilda sinds 16 juni en Urvrina Rafael sinds 9 april vorig jaar. De politie heeft de foto's verspreid en hoopt dat mensen iets kunnen melden. Mensen kunnen politie bellen op nummer 917 of via het anno-nummer 108. De meisjes zijn al maanden spoorloos, dus de politie hoopt echt dat er goede tips komen. Onduidelijkheid over Air Ambulance, en dat gaat over Bonaire.
We hadden vorige week die mooie beelden over de gebruikname van de nieuwe AR-ambulance. Maar er zijn vragen gesteld. En de Fondation Maria Dal, die verantwoordelijk is voor het medische vervoer, heeft gisteren een brief gestuurd naar het bestuurscollege van het openbaar lichaam Bonaire. Daarin hebben ze informatie gegeven waarom er nu een buitenlands bedrijf is ingeschakeld als air ambulance operator. Maar volgens media is er nog steeds heel veel onduidelijkheid, ook waarom er overgeschakeld is naar een buitenlands bedrijf. SARPA heeft nog steeds niet alle vergunningen om te vragen. Het functioneert als een commerciële onderneming, terwijl het natuurlijk iets anders is als je medische vluchten uitvoert. Dus er zijn nog steeds veel vragen hierover open. Wordt ongetwijfeld vervolgd en we zullen hiervan op de hoogte houden. Even een break en daarna terug voor meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Kosovo. Por el año 2016, nos tiene planta de bloque más grande de Kosovo, en Hes 1500. La planta aquí nos puede producir todo tipo de bloque y clenco na diferente color y forma. We beginnen met Curaçao, want de schrijfster Elodie Heloïse staat op de longlist van de Libris Literatuurprijs. Dat is een van de meest prestigieuze literaire prijzen in Nederland. Ze staat op een lijst van 18 schrijvers en ze is er zelf heel blij mee. En ze vindt het ook een mooie stap voor Curaçao, dat weer een Curaçao's boek op die manier de eer krijgt die het verdient. Elodie was erg verrast. Erg blij. We spraken haar gistermiddag en u ziet tijdens dit interview ook dat ze nog steeds eigenlijk niet kan geloven dat ze op deze lijst staat. Elodie, op de eerste plaats gefeliciteerd, want we hoorden maandagochtend dat jij op de longlist staat van de Libris Literatuurprijs. Wat was je reactie en had je het überhaupt gedacht dat je daarop kwam te staan? Nee. Nee, ik rolde echt letterlijk uit mijn bed vanmorgen. De uitgever in de knipscheer stuurde me een mailtje en ik maak dat open en ik denk, wat? Ja, amazing. Het is een hele belangrijke literaire prijs in Nederland. Er staan heel veel bekende schrijvers op. Jij bent een van de inzendingen. De jury vindt jouw boek een van de betere boeken. Dus het is eigenlijk heel eerlijk dat je op die lijst staat. Ik ben hier heel dankbaar voor. Ik heb gewenst voor een beetje meer aandacht in Nederland. Deze zag ik niet aankomen. En wat betekent dit voor jouzelf? Voor mijzelf, ja, het is natuurlijk gewoon... Dit is een heel gek vak. Je bent altijd alleen bezig. En het is wel heel mooi als dan ineens blijkt... het valt op. Of mensen zien het. Want ja... Maar eigenlijk heel eerlijk, Oscar, als ik voor mijzelf, ik denk Curaçao in mij juicht. Curaçao in mij is zo blij dat ik denk van wow, weet je, ja, we hebben talent hier. Ja. Er zijn zoveel mensen die goede, mooie dingen maken. En ik vind dat mooi, dat Curaçao op die lijst staat. En dat vind je belangrijker dan het feit dat er misschien meer exemplaren van je boek verkocht gaan worden? Dat is heel erg leuk en ook heel belangrijk voor de uitgever. Dat is echt zo. Maar wauw, weet je, gewoon tussen mensen. Het zijn helden die ik lees. Ja. Boeken die ik in mijn kast zet om te bestuderen van oké, hoe hebben zij dat plot aangepakt? En ja, maar eigenlijk mijn eerste reactie is Curaçao. Blauwe Tomaten, het boek waar het over gaat, is een verhaal over schuld en boete en vergeving. Het speelt zich af op Curaçao.
en het is uitgegeven door de Nederlandse uitgeverij In de Knipscheer. De shortlist, de 6 beste boeken volgens Libris Literatuurprijs, wordt op 11 maart in Nederland bekendgemaakt. En we hopen natuurlijk dat Blauwe Tomaten daar ook op staat. Dan gaan we naar Aruba. Daar is vannacht het eerste dodelijke verkeersslachtoffer gevallen. Dat gebeurde in een eenzijdig ongeluk. Om 2:15 s'nachts is een auto over de kop geslagen en de chauffeur is daarbij om het leven gekomen. Het gaat om een Italiaanse man van 36 jaar oud, Giuseppe Papagni. Treurig dat ook op Aruba weer het eerste dodelijke verkeersslachtoffer is gevallen. De politie heeft het onderzocht, maar alles lijkt erop dat het een gevolg is van te hard rijden. En dan gaan we naar Venezuela, want daar is veel aan de hand. Amerika heeft de sancties tegen Venezuela weer verhevigd, opnieuw ingesteld moet je zeggen. En dat gebeurde enkele dagen nadat het hoogste gerechtshof van Venezuela een verbod op de belangrijkste oppositiekandidaat Maria Corina Machado had bevestigd. Zij mag dus niet meedoen aan de verkiezingen, terwijl ze volgens de oppositie degene is die daadwerkelijk het verschil kan maken tegen president Nicolás Maduro. Die heeft ook uitgelegd vandaag dat wat hem betreft het non-actief stellen van de oppositiekandidaten volledig gerechtvaardigd is. Amerika, die had in vorig jaar oktober nog sancties versoepeld nadat president Nicolás Maduro een akkoord had bereikt met de oppositie om te zorgen dat de komende presidentsverkiezingen eerlijker kunnen verlopen. Maar met deze beslissing heeft Amerika gezegd, wij stellen weer zwaardere sancties in. En op deze manier is het zogenaamde Barbados-akkoord, waar Venezuela akkoord was gegaan naar meer inbreng van de oppositie bij de komende verkiezingen, eigenlijk van tafel. Amerika is niet amused en zegt dat er nog meer sancties kunnen worden uitgevaardigd tegen Venezuela, maar dat wordt nu nog bekeken. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop dat u er morgen weer bent, dat u weer kijkt. Wij zijn er zeker weer. Het allerbeste. Tot ziens.